Dichter Elmer Kuper had al een soort bundels in zowel het Frysk als het Nederlands publiceren. Na Stienkeel uit 2018 had er nou de switch maken van Uitjouwerij Barnmeer naar Uitjouwerij Hispel. Dat kwart bij de bundel Witte Moele Zwarte Malke uitkomen is. Het omslag is van de dichter zelfs, namelijk een tekening van hem uit 1980. Dat ik haast aan de hand van een vers nog op waarom komen zal. De opmaak is van de onverbetterlijke Jelle Post. Het eerste wat opvalt aan de bundel is de cryptische, maar benamen intrigerende titel Witte Moele, Zwarte Malke. Witte Moele is het eerste skift, Zwarte Malke het laatste. En daar tussenin als goed keer zijn kleur en lichaamsdeel grieze tongen. Dat is een traaiedeling die mij zwaar construeren is en daar is de soort interpretaties op loslitten kist. Ja, en nog in jou vanzelfs toch dat ik mijn interpretatie aanzoek, maar die van jou is grif helder en skirriger. De dichter zei zelfs wel in een vraagpeteer in de Leeuwarder kranten dat Zwarte Malke, gif of nacht of inket of tjuster enzovoort heen wijzen kan. Daarbij is vanzelfs ook de vraag nieuwsgierig of het aan de Witte Moele in of uitgiet. Maar waar, let dus nou naar het openingsgedicht gingen, dat de dichter voortendaliks er behoorlijk in batst. Spiet. Wat ik waarom krijg, kwarie ik liekeleer weer uit. Ik ben geen dood mijn malke in het krop. Wat wier is, kan ik net maar een wut camoufleren. Ik kan niet meer tas zitten, ha ik dat alvast maar zijn. Ik kroep liever in het dop en ha spiet dat ik hier eeuwig en altijd weer omtwarkje. Nou, daar kunnen we het maar met doen. De dichter spreekt hier indirect de lezer aan. Een procedé dat er vaker hanteert in de bundel. Vaker ook als in zijn vakgende werk naar mijn idee. Zodat ik wijze wat de achterflap zei dat de dichter directer schreeuwt. De achterflap zei het namelijk zo. Elmer Kuper zijn poëzie is in deze bundel keeler, directer, confronterender als jeder. Ja, confronterender per vast. Het is in mijn optiek zo dat hij dat altijd al die, maar in deze bundel is het in die keeler. En daarmee komt het rauwer en directer aan. Kuper is een dichter die schreeuwt door deeën en verlies, ja, hokker dichter net vanzelfs. En hij is een veldman. Die landschapspinnen komt in zijn werk en benamen in deze bundel bienoor. Maar verwacht je geen lyriek op het Frieske loon, want juweterdij is er net volle lyriek mee te vinden onder het decultiviëre Frieske landschap. Laat me daarvan een voorbeeld voorlezen. Mijn loon. Het loon dat de tongen uitstutst, kan de tongen net meer uitstekken. Het loon dat wielderig en roeg wie, kan nou net meer praten. Ik wil wat sissen in dat loon. En sis, waar is mijn loon, dat lezers zo heerlijk smiksmakken, vogels haar naasten opmaatje, zo voel jongen dat ze haast uit de lucht del ziegen. Waar is mijn loon, dat het aaien rijnt, dat mig een goensje, wierms doensje, een piek, net onder het plastic verdwijnt. Dat sis ik nooit in die, loon, en ik let de train even rennen. Dat sis ik nooit in die, loon, in die. Waarom bist u zo doofhoedig? Spielst u mooi waar, loekst u het antlit strak als een moordegordine. Had de tijd die tam tjerre, hast u te bot op een belen gewoon. Dat sis ik nou als een man die zei dat het dee is in zijn loon, zat dee. Dat sis ik nou als een man die batsen wil, troch machtige porzen. Als een man die hem deljaan wil tussen gouden regen. Die het hartje wil naar het graaide orkest, naar een orgie van loeden. Dat sis ik als een man die de goede tijd bij mij meidje wil. Die weet dat het nou dee is in zijn loon, zat dee. Wat kan ik jaan als de lip op mijn loon goelt, ai kwiet, als mijn skries screamt als een dichter die ziek en blind verlangst zijn oude loon besjongen wil. Wat kan ik dwaan als mijn loon scoren wil, maar jankt als een junk om mijn jarre, als de hoed squat de nullen in de ier het wijzen iepen ript. Wat moet ik sissen het in Amalia, de skries mij reden en giele ringen en flirt vlagje om mijn poort. Wat sis ik in die bliere vogel die waarom komt, mij een stuurder op een reg, de sawa's van extra Madura, zonder stumjen inruilet voor een groene woestijn. Welkom thuis? Kom, brie het maar op mijn loon, maar schrik net van het antlit, mijn strak lutsen antlit.
Het vers giet over een symbiose om met het omkaft. Dat is ommers uit 1980. Hij besjongt hier tussen de regels terug het Frieske landschap dat er net meer is. Het vers is poëtisch en klankrijk. Het vers had mijn oren worden de klank oernomen die het Frieske landschap net meer had, wat het eens nog schrijnender maakt. Ik had het idee dat witte moelen, zwarte malken nog landschapelijker en vogeltjerieker is als zijn voorgaande werk. Daar is het krijgt Valleijzer een voorbeeld van, maar ze stenen er dus meer versen in een bondel. Verder stenen er versen in die wat naar het proza-gedicht uitskaaien. Hij schreeuwt over het schreeuwen zelfs en vanzelfs komen zijn heidemem erin voor. Een mooi voorbeeld dat al hierin geeraad is het blauwe aai. Het blauwe aai. Blink maar uit in die taal, stief en steeg in een vers dat hem zelfs iepenteert, in een riegel dat rint als een tit. Denk maar net dat de bienten het haren zongen, de tijd vret onhurig terug. Krijgt zo ik dat net witteheid. Krijgt kan ik het best zinkeren dat zuchtig bij de piep opklauwt, onder de mijn moors hoe Dutsum dakpan kroept, de tosken zet in het blauwe aai. Ik heb wel eens vaker zijn dat langere versen vaak wat verhellingsoorharden krijgen. Zoks geen werkje, maar gauwers ik net. In een vers als Mem Ganges pakt dat wel heel goed uit. Het is masterlijk beschreven hoe hij dobbert op de ganges. Hij is daar fysiek onwijzig, maar met de holle heel in oors. Masterlijk ook hoe hij de verbinding tussen de rivier en zijn verstoorde mem leidt. Er giet dus heel wat in hem om. Wiels de lui met water op de boot zit, tjen hem onjeuzelen om haren op de foto te zetten. Dat contrast van het innerlijke, maar dus het triviale van de mensen om hem heen, is dus, omdat we het nog maar een keer te broeken, masterlijk dienen. Sterker nog, ik doe wel uit te horen dat Mem Ganges het beste gedicht van 2020 is. Ik zal het nou net voorlezen, want in januari dit jaar had het ik op dichterscollectief Rikst stien. En de kappeling stiert ook wel onder dit videobesprek. Dat zijn havende hoe ik ooit net te zeggen als dat witte moelen, zwarte malken, Kuper zijn beste on no is.